Dit is de skipswerf in Bettere Tierden. Bark Meijer waard eind oktober failliet verklaren. Het werk ging eerst gewoon terug. De directie van het bedrijf zet Joert naar Utrecht voor onderhandelings met Tekla Bodevers. Zij is ook eigenaar van werven in Haans, Kampen en Meppel. Een van de belangrijke betingsten is dat 2 heel afbouwde skippen afgebouwd worden. En wat het oplevert is dat die 2 schepen die half afgebouwd zijn, dat die dan gereed klaargemaakt kunnen worden. En that's it. En de werkgelegenheid hebben we ook met de curator al over gesproken. Ja, kan hij nog niet aangeven wat dat precies betekent. Daarom hoopt het vakboen dat er gauw duidelijkheid komt van het personeel van de failliete skipswerf. Bij Bark Meijer werken 29 mensen en 20 uitstuurkrachten. Onze eerste zorg ligt eigenlijk van hoe kunnen we zoveel mogelijk werkgelegenheid in de lucht houden. Met name voor de mensen die ontslagen zijn. De kinderen net zomaar weer 50 mensen aan het werk. Het FNV had daarom twijfels over de oername. Want liever hadden wij gezien dat er iemand en die 2 schepen afbouwt en ook gelijk aan de slag gaat met nieuwbouw. En dat is bij Tekla Bodevers zeer ongewis, dat laatste. En dus is het nog maar de vraag of Bodevers op dezelfde wijze werk bloot als Bark Meijer. Of Dissebiel nu Stroobos voor eerst skiernis worden.